Je pakt een objectglas en legt het alvast klaar op de tafel. Dan neem je een plastic lepeltje en ga daarmee voorzichtig langs de binnenkant van je wang. Je hoeft dat helemaal niet ruw te doen, je hebt al gauw genoeg. Het druppeltje speeksel leg je op het objectglas. Het lepeltje kan weg en je neemt een druppeltje methyleen blauw. Wees voorzichtig, want het maakt aardige vlekken. En voorzichtig doe je één druppeltje op de plek op het objectglas waar ook je speeksel ligt. Het flesje kan weer weg, heb je niet meer nodig. Dan pak je een dekglaasje. Eentje is genoeg. Pak een beet met de pincet. Zet dan je prepareernaald op het objectglas en laat het dekglaasje langzaam schuin naar beneden zakken. Over de druppel met methyleenblauw heen. Je hebt je preparaat gemaakt. Leg hem op de tafel, draai je microscoop je tubus naar beneden. Je kunt dan nog weinig zien, je kunt wel zien of je scherp gesteld hebt. Dan zie je namelijk een paar vlekjes, meestal van het dekglaasje. Als je preparaat in het midden ligt, kun je de volgende vergroting voordraaien. Je kijkt nu bij 10x10. Je gaat weer proberen scherp te stellen. Deze farben op de achtergrond. Je ziet dan in het heel klein de wangslijmvliescelletjes zitten. Met 10x40. Nu mag je niet meer scherp stellen met de grote stelschroef, alleen nog maar met de kleine. Nu wordt het zoeken naar een cel van wangslijmvlies. En daarvoor moet je als het goed is even zoeken, want liggen er niet zoveel dat je ze overal ziet. Als je er eentje scherp hebt, ziet dat er zo uit. Rechtsboven zie je een cel van wangslijmvlies liggen met het donkere vlekje de kern. Zo maak je dus een preparaat van wangslijmvlies en kun je gaan tekenen.